feestjes naar de Wraad zetten. Dat doen wij hier om tafel. Ze iepent de vleerbasis van Moerna de Dwarren voor een groot publiek. Maar Joor Walkens weet hoe dat achter de schermen werkt. En we hebben een live verbinding met Mr. Oeral, Joop Mulder. Hij had Skilge internationaal op de kaart zet. Voor een paar uren gaat het festival los. Goeie, dit is Bient op de dag dat de FNP de feestjes 4 iepen zetten wil. En er misschien straks ook gewoon Nederlands wordt gesproken op de algemene ledenvergadering. Maar de grappigste taal, by far de grappigste taal in heel Nederland, blijf ik toch altijd de Friese taal vinden. Dat vind ik zo grappig. Not opvallen. Friesen praten altijd alsof ze de hele dag per ongeluk in hun billen worden geknepen. Not opvallen. Die gaan anders altijd omhoog. Maar wanneer weet je nooit. Dat vind ik zo grappig. Dan zien ze... Nee, luister. Zie ze staan, beleid op. Hé, Rintje, moet je kijken. Een gazelle op de steppen. Dat vind ik zo grappig. Soms als ik heel somber ben, zet ik wel eens Omroep Friesland op. Daar word ik zo vrolijk van. Ja, het Friesk. Jochem Meijer wordt er in elk geval heel vrolijk van. Het Friesk wie altijd een van de heilige huisjes van de FNP, maar die tijd liep het voorbij. In een schreeuwen van de partijtop naar de ledentast dat er in de partij meer plak wezen had voor het Nederlands. Evert Wilstra, gemeenteraadslid voor de FNP in Opstelaan en Nienke Beetstra, voorzitter van de FNP Lauwers. Welkom beide in de studio. Ja, Evert, wat is er nou een Frieske nationale partij als er aast voor de helft Nederlands praat wordt? Nou, het wichtigste voor u is de Friese taal. Dat is helder en dat moet ik ze blowen. En ik denk dat het heel goed is dus dat er een discussie op gang komt van hoe moeten wij verder met de FNP, verder met het Friesk. We moeten iets wat meer profileren, want de laatste jaren is het tal leden, maar ook het tal kiezers is hetzelfde belang. En verschillende gemeenten doen het heel goed. Zuidwest-Friesland, meer gemeenten, grootste partij. Maar onderaan, wij zelf in Bakkerveen, maar wij alle waarden waren om die in zitten houden. En dus moest mij ook gewoon nadenken van hoe moeten wij ons hier profileren. Ja. Misschien niet alleen met Friesk, maar ik mijn oorzaken. Ja, Nienke, wat vies ervan? Zegt het Joet in de kranten? Ja. Ik dacht, nou ja, het slaagt als een bom in, denk ik, bij de meeste FNP'ers. Want ja, de leden hebben zelf dit stuk nog net kregen. Dat krijgen ze morgen in de partijkranten. En ja, het is toch, het gevoel heb ik dat daar maar de ziel uit de partij hellen wordt. Want het Friesk is vanzelfs heel belangrijk. En wat nou Johannes Kramer in de kranten zei van taalpartij naar actiepartij, zei hij dat stuk ik. Wij zijn al lang geen taalpartij meer. Dus dat is helemaal net on the water. Geen taalpartij meer, het is eigenlijk helemaal niet nedig. Nou, dus het is goed dat we hier rond tafel zitten en dat we een discussie op gang brengen. Van, en dat had bij de Raad van Frieske Beweging ik van, men zei van ja, hoe moeten wij verder? En de vraag is volslijn in ontwikkeling. Ja, maar ik volg Rutte als alleen maar die Frieske partij, zoals het niet. Ja, maar het is heel wichtig om met elkaar in discussie te gaan van in hoeverre willen wij dus het Nederlands in onze partij zien geraakt aan. Wij zelf in Bakkerveen zitten in de gemeenteraad van Opstelaan en wij zijn importeren maar in oververband met de stellingwerven. En als ik dan op het gemeentehuis ben in Eerste Waard of in Wolvengeer, ja, dan zijn de mensen die kan me net verstaan. Die vragen van even, zoest ik even schakelen kennen. Ja. En het aardige daar is dus dat en de stellingwerven, het Friesk en het Nederlands, communiceert mijn waar in die taal. En ik denk dat dat goed is. Ja, je mag het met elkaar zeggen. Ja, maar het punt is dat ze de partij verbreed willen. Dus ik Nederlandstaligen erbij. Nou, die ben nou ik vrij om lid te worden. Ze ben ik lid. En als ze op een ledengeerkomst Nederlands praten, wat ze net Fries kennen, dan is dat prima. Maar in vertegenwoordigende functies, naar Boetenta, als rietsleden en steerteleden, dan moet een FNP Fries praten. Vind ik. En verbreed dat ken ik skeerd van een partij. Als je dat Fries als kind weer de loslitten of er soepeler mee omgaan willen, dan, want ze wil de partij groter maken, net hang in op die 10%. En daarom verbreed ze en daarom meer Nederlandstaligen erbij, Helly.
Ja, dat ken ik zien je werkje. Want Dat waarom moet je dan nog op FNP stemmen? Dan kan je wel op een andere partij stemmen. Nou, dat kan ik net onderschrijven, omdat wij Friezen maar die taal koesteren en het Fries bloed voor ik us nummer 1. En wat ik in het stuk zit is dus dat ik mijn orenzaken us beter profileren moeten. Dus ik landschap, zien de gaswinning, maar ik zwaar dus dat we... we hebben altijd zien West. We hebben altijd zien de gaswinning West. We hebben altijd striden voor je landschap, houden dat is, zien windmolens en zo. Dus dat is helemaal net dat is er al. En ik economisch en sociaal-economisch, wat Johannes Kramer zei, dat er meer omdenken van komen. Maar dat zit al wel in het programma. Dus dat is ik zo, maar op een groot aantal zaken ben wij, moeten wij meer kleur bekennen, maar we meer meedoen. Ik zien de problemen die er binnen in Greensland met de gaswinning, maar we solidair zijn met de Greensland. Ja, maar we moeten het beter profileren om dus nog meer als partij volslaan. Ik in Friesland. Die gaswinning, daar heeft de FNP als eerste partij altijd van zijn die opbrengst die met om Friesland ten goede komen. Wat Den Haag bij u uit de groen helpt, daar met Friesland beter van profiteren. Dus dat is altijd al zijn. Ja. Doos zei van we binnen eigenlijk al die partij waarvan Johannes Kramer nou zei die maar wie willen. Ja. En als je meer wetter bij de wind doggen, wat nou Maart Fries kan zeggen, dan verlies je, denk ik. Je kan misschien beter een Lietse principiële partij wezen, zoals de Partij voor de Dieren in de Tweede Kamer. Dan bereik je misschien wel meer. Als je breder willen en dat mensen dan zitten op waarom zoek nog op die FNP stemmen. Ja. Wat vind je? Ik moet eigenlijk wel zeggen dat ik met mijn overbuurman het eens ben. Je moet breder en flexibeler en diplomatieker met elkaar omgaan. En als je dus strakke lijnen trekt, dan dat geeft altijd rafelige randjes. Ja, want hebben alle partijen een imago-probleem? Nou, dat zeker net. Maar ik stel er wel voor dat wij gewoon wat meer ons profileren als eigenzinnige vrienden. Dan zeggen ze van, binnen een keren weer, daar stenen wij voor. En daar jaren ik de bilkens bij en de stellingwerven bij. Dus vanwege daar, die verbreding is heel goed. Dus verbreden. Beelds en stellingwerfs komen we voorop. In de kranten zat Johannes Kramer, in dat rietje staat het Nederlands net. Nee. Dat hebben we bewust uitlitten destijds, omdat we zeiden, het Nederlands het erom te gaan. Daar hoeven wij net speciaal voor op te komen. Nee. Maar de stellingwerfs toch dan een orenkoers op te gaan in de partij. Maar dat is wel... dat moet nog door de leden. Hè? Ja. En ik denk net... Mijn persoonlijke mening is dat net goed valt. Nee. Je kunt vertegenwoordigers krijgen die dat Fries misschien nog niet helemaal beheersen, maar wel heel goed voor de FNP iets kunnen betekenen. Ja. En die sluit je dan uit, want die kunnen dan wel alsnog de Friese taal gaan leren of zoiets dergelijks. Dus ik denk dat je niet zo strak zou moeten zijn in de leer. Wij sluiten net hier nu. Ik zit in de rier van Opstelaan. Hebben het zien partijen en wij hier zitten en wij met alle waard waren om te zwijgen dat die FNP in die rier bloedt. En dan zullen wij, de meesten in Bakkerveen die net een kranten lezen, net een Friese kranten, en ik net zo bot naar de omroep joggen, maar oriënteerd ben op Drenthe, maar duurder van het noorden. Ja. Dus die meesten moeten wij bereiken. En dat moet soms in het Fries en soms in het Nederlands. Ja, maar ben je dan nog een Friese partij? Denk ik wel. Wij binnen nummer 1 wat betreft het behoud van het Fries, maar we moeten ik zwaar dat we nummer 1 blijven voor behoud landschap en ik tal van oorzaken. Hoe denk je dat het omkomt bij de achterban? Ik vind het mooi dat ik vind het fantastisch dat we er nou even over discussiëren. En het is ontzettend belangrijk dus dat je mij met bezieken dus daaruit te komen. En dan zal het misschien daar in de midden daar maar uitkomen. Ja. Slot wat is voor Nienke. Wat vind je? Wat moet er gebeuren? Vanzelf, je kan er altijd op praten en dat moet ik, want meningen moet je uitwisselen en elkaar daarin respecteren. Maar ik vind dat de ziel uit de FNP waaigt als er samen met Fries in de toekomst omgaan wordt. Dat zuiver hartstikke weer rond Nederlands wordt in de partij. Ik denk net dat dat goed is voor de partij. Nou, we hebben hier een iets vaproken gehad. Het is haast onder leden om zich daar verder uit te spreken tegen tank.
Joyriden, ja, hoe gevaarlijk kan dat wel net wezen? Het is deze week te zien bij u in de verfilming van het Winde Verhaal van de verhalenwedstrijd Aast het Slot. Maar eerst nog een paar uren en dan giet het los. Het grootste locatie theaterfestival van Europa. Je krijgt er super zin hoe dat je het zou zeggen. Van zonsopgang tot zonsondergang. Dat is het thema van het Oeral Festival dit jaar. En dus wordt vannacht, als de zinnen opkomt, de 34e editie van het festival Iepennen. Ik kan nou live verbinding met Joop Mulder. Hij is op het Geitenpark in Midslaan. Ik altijd in van de locaties van de vaststellings. Ja, ben je hem klaar voor die Iepening? Ja, zeker. Het weer zit mee, alles loopt, alles draait. De laatste bandjes van de fietsen worden opgepompt. Hier en daar wordt nog een raampje gezeemd. En voor de rest is alles klaar. Want hoe spannend is dat, zijn Iepening? Al is dat voor de 34e keer. Ja, nou, dat zijn natuurlijk heel veel mensen nerveus. Maar ik heb er zelf ietsje minder last van. Want ik zie gewoon dat er op zich heel veel rust is in de club. Dus dat is een goed teken. Ja, kun je vertellen van wat er krijgt gebeuren met de Iepening, Monier, vannacht? Sharon Fridman is een choreograaf uit Spanje. En die heeft met 4 verschillende architecten heeft hij het landschap ingericht bij Arjensdune. En Arjensdune is echt zo'n plek die vrij nieuw is op het eiland. Er stond vroeger een bos en dat hebben ze helemaal weggekapt. En het is eigenlijk een landschap in ontwikkeling. En dat landschap in ontwikkeling is natuurlijk heel spannend voor Oeral om daar iets mee te gaan doen. Want dat is pionier in het landschap. En wij zijn natuurlijk ook een enorme pionier als het gaat over het zoeken naar nieuwe wegen voor theater, locatietheater en vooral landschapstheater. Dus dat is wel een stukje van de vernijing, weet je hem altijd toch weer nou op ziek binnen. Ja, zeker. Het festival moet zich blijven ontwikkelen, want daar zijn we voor. Het is ook en dat gaat ook heel goed. En we zijn natuurlijk ook Europees gezien inmiddels toch wel een belangrijke voorloper in die ontwikkeling van locatietheater naar landschapstheater en meer. En het is natuurlijk ook het broedgebied van Sense of Place, wat nu straks over de hele Friese kust zich gaat afspelen en ook op de Groningenkust. Ja. Nou ben ik toch een beetje zelfs ik op Oeral, maar Albert Jens, maar om verslag te doen, wat zijn dingen die wij net missen mooi? Nou, ik vind natuurlijk meerdere voorstellingen vind ik echt fantastisch. Maar het Houten Huis, dat speelt op een hele mooie locatie samen met Peergroep. Het is bovenop de Nolkers. Ook zo'n heel apart, echt typisch Oeraltheater. We hebben een hele mooie voorstelling van de dansers bovenop het Seinpaalduin. We hebben Erik Vos. Dat is natuurlijk ook wel heel belangrijk. De oude man die hier zijn allerlaatste voorstelling kon brengen. Oprichter van de toneelgroep De Appel. Maar ook de man naar wie de Erik Vosprijs genoemd is. Oftewel het talent van het jaar. En de man die toch wel enorme sporen verdiend heeft in de hele theaterwereld. En dat is van belang. En dat is toch erg fijn dat hij zijn allerlaatste voorstelling hier op Oeral wil maken. Wist je nou zelf het meeste naar uit? Een van de dingen waar ik echt naar uitkijk is gewoon heel erg nostalgisch, maar superleuk. En dat is de komst van de Hevelums. De Hevelums waren echt de theatermakers eind jaren 80, begin jaren 90. Dat waren de komieken van de straat uit Londen. En die hebben hier altijd zo waanzinnig veel mensen vermaakt. En die hebben de straat zo prachtig op de kop gezet. En die komen eenmalig terug om nog een keer een excuses aan te bieden wegens het feit dat gewoon in 1666 de Engelsen heel Westerschelling in de fik hebben gestoken. En uiteindelijk die hele geschiedenis, dat dragen ze toch een beetje mee. En ze hebben gezegd van we moeten er wat aan doen in dit herdenkingsjaar. Dus er komen de excuses namens alle Engelsen komen ze aanbieden. Ja, nou ja, better te letters net. Hè? Ik zie je dan maar zeggen. Ja, daarom. Dat vind ik ook. Ik vind het al fantastisch dat ze het komen doen. Ja, nou ben je 63.
Je neemt wat meer afskiën van oeral. Kun je er dan ook meer van genieten? Ik geniet er natuurlijk altijd van, maar waar ik het meeste van geniet is dat ik zie dat er gewoon een artistiek team zit die gewoon fantastisch dat festival nu in kan vullen en het programma kan samenstellen. Waardoor ik heel veel de ruimte krijg voor nieuwe ontwikkelingen. De nieuwe ontwikkelingen voor mij zijn heel erg sense of place. Dat vind je heel erg terug in het hele festival. Want Kees Lesvie is nu artistiek leider. Wat hij wel heel goed doet, is die draad oppikken van Sense of Place. En dan ook die hele programmering daarin verweven. Waardoor gewoon het DNA van Oerol heel erg zichtbaar blijft. En dat is natuurlijk ontzettend belangrijk voor het festival. Oké, nou dank u wel en een heel soort succes met de opening, met het hele festival. En waar we het treffen we elkaar nog orenwieken, want Albert Jensma en ik, wij doen dus verslag in Biens orenwieken. Hoe slim kan het aanrennen als een paar jongens besluiten om te joyriden? Nou, daar gaat het verhaal over van Jorik Speerstra, waarmee hij kwartlien de verhalenwedstrijd van het Skrouwersboen wist te winnen. Hij won daarmee de verfilming in Biens van het verhaal Jong het Slot. En weten we hoe het aanrent bij de jongens. David riet wel gouders om het team en in de buurt. Zijn heid vindt het wel prima, maar Mem die wil het net ha. Zolang die jongen geen riebewiers had, wil ik hem net achter het stuur. Maar hij te Mem ben op vakantie. What the fuck, David? Wat is dan met die kop? David. David jouwt middag een score on het stuur en maar 90 kilometer in het oeren knallen ze over de stoep. David had geen macht meer over het stuur. De auto wordt lanceren en met een idiote snelheid knalt de auto in een beam. Alles wordt stil. Alles wordt zwart. David iep het zijn eigen. Genieën zei het een wut. Hij zocht naar rechts. Maar ik had bloed in zijn moelen. Jorn zijn holle leidt in een onnatuurlijke houding. Jorn, sis eens wat. David stapt uit. Sjocht om hem binnen. Het is neer een nacht. Een hege, onhoudende piep koerst in zijn kop. Hij begint erin. Hield hij het via de voet van de auto. Op de eftergroen dreunt de beat terug. De sirenes komen dichterbij. Roept je soer. De loeden en geuren kringen jip in mijn holle. Stadig gewoon kom ik bij zin. Je hebt een auto. Ik stop het van de door. De paniek slacht me om het het. De autodoren klappen dicht. De kloppen tien op het door. Een paar keer wordt er op een bel drukt. En voel op het doorboen ze. Stimroppen hield dit loeder. Hallo? Hallo? Is er hier thuis? Het beeld van Mike en Jorn op mijn netvlies. De BM. De auto. Mijn eigen sperre wagen wie het iepen. Vliesje! Door in pandje, no! En op de site van u binnen alle afleveringen zoals we die van de week uitstuurd hebben nog waarom te zien. Dus dan kun je de film ik nog in zijn geheel zien. Ja, dan zullen we het nou hebben over de dagen op de vleerbasis. Maar krek is het bericht binnenkwam, dat je al in het nijsjoen hè, dat in de buurt van Bitgem een vleentuig delfstwat is. Het is net duidelijk hoe en wat precies. Maar Jo Balkens, Jo wien wel toevallig gastje, je het in de studio om te praten over die dagen. Een F-5 die delfstwat is van de Zwitserse luchtmacht. Jo had het in je tijd ik mooi maken als pasvaarlochter. Wat zijn nou scenario's die te gebeuren? Ja, onmiddellijk gaan er allerlei dingen spelen. Er komt natuurlijk een crisisteam op de basis die aan de gang gaat en alle informatie gaat verzamelen. Er wordt onmiddellijk een team opgeroepen om het onderzoek te gaan doen. Er wordt gekeken van in hoeverre is er iets met de piloot gebeurd. De familie moet gewaarschuwd worden. In Den Haag komt natuurlijk onmiddellijk een... Neemt Den Haag dat eigenlijk dan oer, die communicatie?
Het gaat in samenspraak met Den Haag. En ook in het provinciehuis komt natuurlijk een team bij elkaar. En dat gaat allemaal met elkaar samenwerken om zo goed mogelijk de informatie bij elkaar te halen en de informatievoorziening verder te brengen. En het hangt natuurlijk ook helemaal vanaf wat is er gebeurd, waar is het vliegtuig neergekomen en wat heeft dat voor oorzaken. Je moet eerst de informatie verzamelen. Eerst feiten. De poorten gaan dicht, niemand komt er meer in en uit. Eerst moet de zaak georganiseerd worden. Alles gaat gelijk op slot. Alles gaat op slot, ja. Er wordt zo goed mogelijk getracht om te beginnen met de feiten bij elkaar te halen en te zorgen dat je niet ruis krijgt daarin. Ja, liep het mij in deze tijd trouwens wel heel moeilijk, maar die massale pas, die overal gelijk alles al wit. En dit was een spottersdag. Dus op de basis heeft een hele groep met hele grote telelensen gestaan. En, dit lijkt op iemand van het demonstratieteam van de Zwitsers. Dus daar komt ook internationaal nu wat bij kijken. Dus ook meteen wordt er natuurlijk naar Zwitserland een link gelegd. Dus er komen allerlei cellen die gaan aan het werk. En daar zijn draaiboeken voor. Ja, zo krijg ik vragen. Lezen daar draaiboeken voor? Ja, daar liggen draaiboeken voor. En natuurlijk gaat door je hoofd wat je vroeger hebt meegemaakt. En wat goed is afgelopen en ook minder goed is afgelopen. Ja, dat draait ook in jezelf mee. Wat denk je nou en dan? Emotioneel. En je hebt natuurlijk ook hele goede kameraden, collega's verloren. Door vliegongelukken. Alles speelt ineens in je mee en op. Wat denk je dan hoe? Wat heb je dan als eerste in de holle? Wat je zelf mooi maken hè? In je tijd dat je daar als pas van achter het werk wien. Ja, ten eerste moet je je werk natuurlijk goed doen. Daar gaat het om. Maar de emoties zijn natuurlijk wel op de achtergrond heel erg aanwezig. En ik heb 1 keer meegemaakt dat dus iemand boven de Noordzee vermist werd. En de familie moest gewaarschuwd worden. En dat uiteindelijk de broer, mijn broer, die had een secretaresse. En daar was de partner even op bezoek. En hij hoort op het nieuws van er is een staafvaarder vermist boven de Noordzee. En hij zegt, dat is mijn zoon. En hij gaat bellen naar Den Haag. En zegt wie hij is. En we verbinden u door met de vliegbasis. En de vliegbasis... en de basiscommandant... helemaal niet verwacht natuurlijk dat je meteen die vader aan de telefoon krijgt. Ja. Nou, dat verhaal, dat zal ik nooit vergeten. Dat was zoiets persoonlijks en emotioneels. Je nou krijgt dat het ging zo om 12 vliegtuigen die bij elkaar opbotst binnen. En dat het vlakbij een huis delkamer is. Treden er dan scenario's in werking? Nee, de draaiboeken zijn hetzelfde. Je gaat van alle scenario's zijn er mogelijkheden om die te onderzoeken en daarmee verder te gaan. Ja, want hoe gaat die hulpverlening dan uit? Is dat op de basis, medische hulp? Nee, maar dat gaat verder. Dat gaat met de gemeente, met de brandweer. Is het iets groots? Nou, dan komen er andere brandweerkorpsen. Dat is een heel samenspel wat allemaal in de boeken staat, wat nodig is. En ziekenhuizen zijn paraat. Alles staat beschreven in hoeverre je verder moet. Wat denk je nou? Ja, dat is moeilijk in te schatten wat dit budget voor de komende dagen. Dat is moeilijk in te schatten. En een beslissing of de dagen dan nog wel of niet doorgaan, dat is iets wat nu aan de orde is. En denk ik dat op het allerhoogste niveau van de minister bekeken zou moeten worden. Ja, want het is donderdag, einde van de dag, begin van de juni. Je mag daar nou een keuzes in maken. Ja, of daar zomaar morgen een open dag plaatsvindt, dat is maar de vraag. Ja. Dat is zeker de vraag, maar ik kan daar natuurlijk helemaal geen oordeel over geven. En daar moet gekeken worden van wat is er gebeurd, hoe is het gebeurd, wat zijn de consequenties. En ook het eerste wat er nu moet gebeuren is natuurlijk dat daar met dat ongeluk verder moet worden gegaan. Ja. En dat moet geruimd, er moet alles voor in werking worden gesteld. Ja. En het kan best zijn dat dat zoveel energie vraagt dat die luchtmachtdagen dan nog wel wat op een
waarschijnlijk het magerpitje of geen pitje komt te staan. Ja. We zullen het afwachten zien. We weten het net krek op dit stuit. Je kunt natuurlijk het laatste nieuws vooral volgen op omroepfriesland.nl. En ik volg je in het nieuws op de radio en op uw site. Nou, ik krijg wel energie van Bient. Nou, ik net hard Ironman. Morgen in Biensport, een soort omdenken voor de komende Paralympics in Rio. Oké, nou dan kist dan morgen even op de bal. Oh.